Het is net een opvallend hús om de Foarstreek. Maar achter de gipsplaten van het Jeddere Café Bentum zitten nog wel wat geheimen verstoppen. Ja, we zijn heel vreemd aan geweest. We hebben dingen sloopt die latere generaties dus wel eens kweer aannemen kunnen. We hebben zachtboord, hutboord, triplex, van alles en nou wat houden van de moorden hellen. Om te zien wat de oudste moorden zijn. Is al hier het oudste wat oorspronkelijk ergens, we weten het net correct, 1520 ongeveer gebouwd geweest is. En dat betekent dat dit huis een van de oudste huizen van Ljouwert is. Dat is ook te zien onder kloostermoppen, de stien dat de traptour van maken is. En net alleen nog de bakstien vertellen verhalen, ik de dakpan. Een nokvorst, zoals dat heet, die lag op de daknok. En het leuke is, als je hem omdraait, dan zie je hier en hier zie je de vingerafdrukken van de man die hem in een mal, in model heeft gemaakt. Zijn vingerafdrukken, 600 jaar oud, zijn bewaard gebleven in deze dakpan. Een van de bijzonderste plakjes van het huis is als een laatste ontdutsen. Zo, we staan hier op zolder. En hier is eigenlijk het meest bijzondere, meest gave onderdeel van het huis te zien. De dakconstructie komt uit 1480. Het huis is nog net zo oud, dus het dak is al redebroekt. Maar als je als nije eigenaar er een nij dak op zetten willen, dat slaat het net. Iedereen kan het kopen. Het staat gewoon bij de makelaar te koop. Maar je kunt er niet alles mee doen. Want dat is nou het bijzondere. Kijk, het zijn vrije ruimtes. Daar kun je alles mee doen in principe. Maar die hele bijzondere onderdelen, juist de geschiedenis die in de muren en de vloeren en de dakconstructie zit, daar moet wel zorgvuldig mee worden omgegaan. Daarom is het ook een beschermd monument geworden.